welkom weer bij een nieuwe podcast van een Laafkijkje. Goedenavond. En we hebben weer ons best gedaan om weer wat gasten te vingen. En die komen helemaal uit Remeun. We zijn buiten de landsgrenzen getrokken, hè? Buiten de landsgrenzen. Ja, Janna en Leon. En die zijn bekend van de Cirk. Ja. En de Cirk... wat heb ik al uitgeluid voor de Cirk? Weet je dat nog? Wat heb ik uitgelachen? Dat heel de zaal helemaal wild ging als je door moest buiten rekenen. Dat het echt het dak eraf ging als je moest optreden. Dat heb ik me verteld. Ja. En ja, eigenlijk weinig meer, moet ik zeggen. Nee, dat is een grapje. Dat moet je zeggen. Ik denk helemaal een beetje op. Nee, dat inderdaad, dat een remuntje al, volgens mij al een jaar of, volgens mij bekend 60 jaar, heb ik het dan gehoord? Uit 63 inmiddels al. Nu is het 63 al. 63 jaar. 3 jaar zijn van 6 keer 11. En jij ziet inderdaad, dat heb ik ben net al gecorrigeerd natuurlijk, hè, want ik zag, jij ziet je presentator, maar je ziet je spreekstalmeester. Ik ben dus en de perskeutelenveger. En de perskuttelenveger. Wat verdikken, dat is gewoon een woordfeut, Boert. Zo ben ik begonnen. Iedereen begint onderaan en ik ben bij perskeutelenveger begonnen. Dus je is gelijk bovenaan begonnen. Ja, precies. Ja. Ja. En dit is dus inderdaad echt, moet je dat ook echt zien als een circus, eigenlijk. Ja, wie ze dat zoest, dat moest eigenlijk zelf weten, zeggen vooral in Remeun. Maar wij noemen het de cirk. Het is een circus. En ja, het is eigenlijk begonnen als een ondernemerstof van 63, waar je ondernemers op vrijdagmiddag, destijds vrijdagmiddag of zondagmiddag zelfs, samen de borrel dronken op de wijk te beschouwen, tot dat einde van die van die ondernemers werd prins van de Nuel. Dus een beetje vergelijkbaar met die met de rookstekers. Ja. Alleen veel groter, dat snap je wel. Schoenen. Dan kun je Remeuntje. En toen dachten ze, als we die prins noemen zo vast, is gewoon ontvangen op deze zaterdagmiddag. En alleen deze zaterdagmiddag, dat was natuurlijk in de vaste lof in de Remeun al in de vaste dag voor het ontvangen van de prins op de stad. En dat ging allemaal niet. We kwamen niet op de dinsdagmorgen goed. Oké. De meest onmogelijke de morgen die ze daarvoor kunnen bedenken. En dat werd 11 minuten over 11 dinsdagmorgen. Is sindsdien het Grand Gala du Cirque. En Kijk, dat is ter ere van de ontvangst van de stadsprins van Stadsvastelovens vereniging Den Nuel. Dat is toch eigenlijk ter ere. Is dat toch een beetje serieus? Een serieus begonnen? Serieus, ja. Elke prins die van Den Nuel, die komt ook elk jaar. Oké. Als ene prins die is nog 10 minuten vertrokken. Ja, daar hebben ze het van het tableau geschrapt. Dat is de cirk. En wat we doen, ja, iedereen die dat wil, of die wij vragen, die mag verherende aan je locatie hadden voor dat echt letterlijk om een biljart. Er werd een kist verher gezet op het biljart. Dat was een kroeg zo groot als deze keuken ongeveer. Nou, een flinke kroeg. Ja. Royaal. Dat stond hutje-mutje. Ja. Dan moesten ze van tevoren plassen. En anders moesten ze tegen of in de plaszak of dan moesten ze iets bedenken. Want dan kwamen ze niet meer weg van de plek waar ze stinks. En ja, dan iedereen die dat wil en die gaat wel optreden, die mocht optreden. Waarbij ik persoonlijk altijd vond dat we natuurlijk zoveel mogelijk acts moest hebben. Ja. Een cirk, daar moeten natuurlijk zogenaamde beesten, maffe acts en sprekers in zitten. Charlie is natuurlijk een van de sprekers. Ja. En dat is de cirk. En muziek natuurlijk. Ja. Leuk. En het is begonnen op een andere locatie, begreep ik. En sinds een aantal jaren is het naar een nieuwe locatie gegaan. Ja, de AI-locatie die samen met de cirk met de leden van de cirk werd de AI-locatie ook uit. En dat soort op een, voor Remeunse begrippen B-locatie mogen we wel zeggen. Hè. Dat is geen doorloop voor succesvolle kroegen. Kroegen zijn sowieso al niet zo succesvol. Nee. Dus die kroeg, de inhaber van de kroeg, die dacht ook van, gewoon ik überhaupt nog door. Nou, lang voor kort. Nee, dat ging er niet meer door. Dan zat zijn kroeg te koop. Dat was het moment waarop ik zag, ik was spreekstalmeester en ik organiseerde de cirk ook. Als jongste van het hele stel. Wat moeten we doen naar de toekomst toe? Hè? Dus en zoals ik toen heb het verhaal verteld van de cirk trekt soms wieren. En dan zijn we weer getrokken. En dan zijn we uiteindelijk bij Braham terechtgekomen. En dat is dus van de biljart naar de beugelbaan. De beugelbaan, ja. Van de biljart naar de beugelbaan, inderdaad. Ja. En dat is de oudste kroeg ook nog, geloof ik, hè? Dat is de oudste kroeg van Remunt. We hebben een ontzettende goede kastelein. Dat is in de cirkterm is dat de menagemeester. Ja. Onze menagemeester. Die sponsort ons behoorlijk in faciliteren en er dingen regelen en weet ik veel. Die is ontzettend enthousiast. Dus ik denk dat we weer een aantal jaren vooruit kunnen. Ja, juist. Ja. En Janna, wat is die rol in de cirk?
Ik ben qua benoeming het tweede pistemeisje. Leon waar dan Piste, en niet bierste. Piste. Piste, ja. De oké. circuspiste. De circuspiste. Ja. En daarbij ben ik centenfoekser. De rollen zijn ook een beetje vrij in te delen, moet ik zeggen. We zijn niet al te streng. Nee. En ik vond het wel heel erg tof dat Leon op een gegeven moment een paar jong vrouwen erbij reep. Want het is helaas ook nog zo in deze tijd dat in verenigingen weinig vrouwen werden gevraagd. Ja. Of een eigen clubje moeten beginnen. Dus wie tof was het dat deze man 3 van die jonge vrouwen erbij wou hebben. En hoeveel piste dames zijn er dan? Nu zijn we met 3 meisjes. Hè? Oké. Maaike, Joni en ik. Ja. Oké. Maaike tegen Joni. Dat was het tweede. Ja. Ik zit mezelf niet. Of wel allemaal tradities, hè? Strenge opvoedingen. Ja. En de Tommy Cooper hoedjes komen ook van de... Nou, dat is een lang verhaal. Of nee, zo lang. Ze zijn een Ja, heel we hebben een uurtje dus. De Tommy Cooper hoedjes, wij noemen dat de vessen. Met de Z. En Tommy Cooper droeg die toevallig ook. Zo dat hij gedragen, omdat wij die natuurlijk ook hadden. Dacht ik zet ook zo'n ding op de kop. Ja. Dat hoort bij de arrogantie van Roemenië om zo te denken natuurlijk. Maar anderzijds, die vessen die zijn eigenlijk gekomen doordat men eenheid zocht. En op enig moment soort ik weet eigenlijk niet precies hoe ze aan die vessen zijn gekomen. Maar één ding is zeker, we hadden voorheen na het M-kamp Zaliger bij onze club. En dan zien we... Damsje Bro was militair attaché in Cairo. En die kost aan echte vessen komen, want we hebben echte vessen. Hè, voor die dat zijn niet van die HEMA-poren. Nee, dat zijn echte vessen. En die had toen, dat kunnen we volgens mij 80 jaar voor de doos vol met vessen hier te komen. In alle maten, heel dik, 63 tot heel klein, 57. Dus zo is het met die vessen gekomen. Hè. Dus die dragen we als herkenning. Dat is goed. Dan ga je ze uitgenodigd om bij ons Bondhoven te komen kijken. Maar ook in de vereniging Het Heur. En de vereniging Het Heur, de Old Prinsenvereniging, die hebben ook allemaal van die... ze zaten op 2 plekken, zeg maar. En dat allemaal met die... Maar die houden van die HEMA-mesjes op. Nou, die waren ook best wel prijzig. Dat zag je wel, hè. Maar dat waren niet die vessen die we hadden. Ja. Bekend je hoofddeksel dan in het Midden-Limburgse? Ja, daar zijn al vessen. daar zijn liedjes over geschreven. Hè? De men met de omgedraaide blommersputjes op de kop en dat soort dingen. Dus, Oké. En wie kon je aan artiesten of aan deelnemers, jullie die zelf uit of melden die zich spontaan aan? Of? Allebei. Dicht nodig inmiddels goed. Dus ja. Je ziet gewoon met aanmelden. Wie zijn wij gaan dicht? Rob Verstappen. Rob Verstappen. Ja. Kijk, ik ben behalve spreek nog meestal ook een beetje programma mee, zoals we zeggen. Maar we zoeken altijd een balans tussen protocol, zingen, acts en sprekers. Ja. Dus dat niet, we hebben het hier gehad, we hadden veel te veel zingen en van dat soort podia hebben ze al zat. Zoveel. Te vaststellen. Maar een goede balans in. En bij ons moet een beetje meer de nadruk op de shelle zijver eromheen zetten. Ja. Dus onze acts zijn altijd stom. Maar kijk naar de kamelenrace. Nou ja, maar dat was wel, hè, dat leert ze dan ook als ze bij de circums. De bus ook met werkend artiest. Nog zo'n titel, hè, verdragen meerdere titels. Ja. En dus er werd wel direct van dicht verwacht van, ja, dan moest bij de cirk, maar dan moest dat podium op. Oké. En hoe wordt er dan denken, was zich dan bijvoorbeeld dus op het podium? Hey, dat is een klein beetje meer naar voren te gaan. Dus het is redelijk wiet van de microfoon af. Ik huurde heel gehoord, maar... Ik kreeg gelukkig altijd mijn mam ook wel zo gek om met me mee te doen. Daar hebben we eens een keer een spiegelact gedaan. Mijn mam is 1,57 meter. Dus ik ben een paar centimeter groter, dus dat zag er gewoon al heel raar uit. Ja. Vorig jaar hebben we de kamelenrace van de kermis nog gedaan. Afgelopen jaar. Ja. Precies, naakt, zei toch? Of in die naakpakken, van die dingen? Adam en Eva. Hadden we alleen maar een blaadje voor. Die heb ik ontdooien. En het even een of andere een balans act. Ja. Dus ja, de acts die ik persoonlijk leuk vind om te doen, zijn de neuzele, kleine, vaste vind. Hoe slijt het op? Ja. Ook vooral niet te veel oefenen. Het mag mis, gewoon echt een neuzel. En bedenken ze zelf of? Met als inspiratie wel eens internet. Ja. Soms bedenkt ze zichzelf gaat, soms mam deed ook met aan de madammekoer. Daar hebben we dan wel eens een beetje gehad van gejat of andersom. Dat de madammekoer een act van ons weer heeft gebruikt. Dus goed gejat. Ja.
Beter slecht bedacht dan, of beter goed gejuicht dan slecht bedacht. Absoluut. Daar waren ik nog op zoek. Ja. En de eerste keer dat ik er was optreden, want de Braam is ook vernauwd, ja, die had hier van beugelbanden. En de eerste beugelband was heel lieg, dat weet ik nog. Klopt. Ja. Gok oprecht een halve meter lieger als ik ongeveer. Ja. Maar Oké. het zal even verschillen. En was proppievol. En Ja. ik kwam door de eerste keer en ik dacht echt van wat doon ik hier erop. Dit is ook wel een kloeie is dat, zeg maar. En erop zit, nee, je hebt echt aandacht hier. En ik dacht, ja, dat zit er dan dat ik niet wegga. Ja. Dat dacht ik. En ik moet eerlijk zeggen, iedereen was fluisterstil, zeg Ja. maar. En er was te lachen en ging helemaal aan mij. Maar is dat altijd zo geweest dat die zo aandachtig zijn? Nou, het is, de Cirk is in Remunje het enige podium waar het publiek, nee dat altijd, maar 90% van de tijd de moerel hield als de artiesten spreken. Wij zeggen dat ook, ook altijd. Hè. Als de artiesten spreken, spelen, dan is het publiek stil. Het grappige is, we kregen nu een vernieuwing van publiek. Want van de Aaiensirk is niet al het publiek metkomt. Dat is niet maar de Aaiensirk. En dan is er weer nu mensen. Ja, juist, ja. Maar het grappige is, die nieuwe die weten dat niet. Nee. Dus die gedragen zich net zoals ze overal gedragen. Maar dan horen ze dus uit het publiek correctie. Hij de moel. Ja. Dus, dat gaat hartstikke Bink. goed. Ja, nee, bij de Cirk wordt met redelijk veel respect de artiesten ruimte gegeven en hield men zien kop. En Ja. zeker nu bij Braam, als ze even wil scallen, is dat geen probleem. Ga ze even de kroeg in, hebben ze plek zat. Ja, juist. Dus, Ja, want je merkt vaak hè, dat juist als mensen natuurlijk een borrel op hebben of een pot bier op hebben, dat vooral voor buitenrekeners het wel eens lastig kan zijn Ja. om bij ons de is aandacht dat, vast te houden. Maar bij dat is ons dus is heel... dat niet. Oké. Dus, en we houden met de platte hand. Dus Ja. ja. Nee, met de voers van de speciale zeg ik met. Of we laten de leeuw los, hè. We laten de leeuw los, Ja. En is er ook iets van een thema of zo? Of is het gewoon echt van alles wat? En... Nee, we werken niet met thema's. Nee, Nee. dat hebben we eigenlijk nooit gedaan. Dat is, nee. Altijd gewoon de Cirk, hè, of Grand Gala du Cirk. Ja. Het enige wat wel eens, of wat verandert ieder jaar, zijn dan de hoesordes. Die werden dan ook gemaakt door een van de metwerkende artiesten. Ja, Oké. Peter Gene. En dat is een heel schoon ding. Dus Ja, nu met glaas en lood. Ja. Ah, kijk. Ja. En ik heb nog zo'n houten schubje. Ik noem het even een schubje. Maar Ja, dat even Dit is de shop van de beugelbaan. Van de burgerbaan. zie je wel, het klopt gewoon. Het klopt. Ja, dat is onze kunstenmaker. Dat maakt ook, zoals volks op internet, via Facebook vooral, dus een aanloop naar de Cirk, ze zien posters voorbij komen. Onze kaarten, we hebben zo wat een kaart van ons gekregen, die ontwerpt er ook. Peter Stevens, het aardst metwerkende lid, we hebben niet een leeftijd, ja dat ook, maar vooral ook een diensttijd. Dus vorige keer is er 4 keer 11 erbij. Zo. En deze podcast geeft publiek, dus verder zeg ik niks. Nee. Er wordt vooral niks voor geregeld. Je kunt het later online zetten, Steven. Jan. Ja, nog voetje of vastelovend, ja. Ja, dat gaat. En de kaartverkoop, want dat is ook... Ja. Dat is wel een dingetje, toch? Hè? Het is ook geen verkoop, hè. De kaarten zijn sowieso gratis. Wat ook wel eens lekker is met de vasteloven en alle feestjes en de portemonnee. Dus het is echt het uitgeven van de kaarten. Kijk, oorspronkelijk was de Aaiensirk was zo krap. Even voor de beeldvorming, de eerste jaar dat ik naar de Cirk ging, dan ging ze 's morgens 's avonds naar de optocht even met. En dan gingen we verzoepen en dan werden we zo om 4 uur uit de Moulin Rouge geknikkerd. En dan gingen we eigenlijk al voor de deur bij de Cirk liggen, want de eerste was eerst first in, first out. Hè. Dus dan gingen we er binnen. Alleen, er is ooit een keer de Bruinpiet hemeltje geweest, op boveneel, hoog in, was het? Volendam, precies. En toen werd verplicht dat ze moesten weten hoeveel mannen er binnen waren. Ja. En zeker in zo'n locatie, als het met 250 man in de krant. Als je redelijk compact is, dan... Ja, dan mochten we maar maximaal een aantal binnen. En toen moesten we kaarten gaan uitgeven. Ja. Alleen, van niks. Ja. Dat is al niet te binnen, dit jaar op aangesproken. Vroeg ik wel, had hij nog een kleine bijdrage doen. En schijnbaar kan ik dat zo indringend doen, dat voor de begroting door met rond Ja, dat platte hand, hè. Maar ja, dat is ook wel fijn, want we zien ook wel een clubje zonder budget. Hè. Dat wat voor neerzetten, dat doen we ook uit eigen beurs. Veel betalen contributie als metwerkende artiest. En daar doen we het van. Dus ik vind het wel ook net als de mensen dat een budget willen sponsoren. Maar ook helemaal niks van sponsoren of zo? Of, nee, we betalen ook geen artiesten. We betalen niet. Maar pils. Met wat consumptiebonnen aan... Dus gaat het er nog redelijk uit. Is nog een duur aangelegenheid. Ja, ik wil zeggen. Nee, maar dat is wel bijzonder, want zo'n Fernhaus, hij is toch tweede geworden op het Limburgs Vastelovens concours voor buitenrunners.
die vroeg of er bij ons mocht op te rijden. Dus even om een beeld te krijgen. En daarna heb ik van een foto's gekregen. Oh, dus ik heb 500 orders. Dat zit er in de kast tussen 4. Maar dit is de schoonste. Nou, dat vind ik dan wel heel erg leuk, zoiets. Ja. Maar dan is de cirk toch wel een begrip in Remuntje, begrijp ik dan? In Remuntje is dat een begrip, ja. absoluut. Ja. Dat moest een keer geweest zijn. En ja, de liefhebbers die liggen echt voor de deur als de kaart. Ja. Want ook de kaartverkoopavond is inmiddels een feestje geworden. Ja. Dus mijn oom die wil per se nummer 1 hebben van de kaarten. De kaarten werden genummerd. Ja. Dus die ligt letterlijk echt voor de deur. Ja, juist. Ja. Dat moet nummer 1. Ja. En dat is hem nog alle jaren gelukt, zolang als ik weet. En een keer in de sneeuw op de bank gelegen. Ja, dus maar inderdaad de sneeuw. Ja. Kunnen jullie dit jaar niet bij nummer 2 beginnen? Goed, om een beetje te staan. Ja, het is een fenomeen. En ik kom er vanaf ik ben deze maand 60. Ik kom er vanaf mijn 6 of 17e, denk ik. Okay. Ik heb er enige mis. En ik ben, denk ik, 25 jaar artiest. En 13 of 14 jaar spreekstijlmeester. En iets van 15 jaar ongeveer ben ik lid van de cirk De Tafel. Ja. Vroeger kwam die tafel elke vrijdagavond. Tot in de AIC kwam de cirk elke vrijdagavond bijeen. Ja, vergaderen. Dat was die ondernemerstof gedachten nog van vroeger. Alleen. Ja, maar ik ben dan niet zo'n zoeker, die man wel trouwens. Maar dat is gewoon te heftig. Hè? Dus en zeker in deze tijd. En dat kregen we nog een spits. Nu hebben we een inloopavond 1 keer per maand. En iedereen die zin heeft, die komt even naar Braam. En dan lullen we het. En tegen de tijd dat het november is, dan maken we even per aanspraak. En dan begint het circusseizoen weer. Ja. En die uitgifte van kaarten, is dat dan de maandje met vastelovend? Of? Gemiddeld 3 weken voor de vastelovend. Oké. Ook op een vrijdagavond. Ja. En dat hebben we nu ook wel een beetje een angeljesje gedaan. Hè? Want op een gegeven moment merken ze dat mensen hun kaart komen halen. Ik denk, yes, ik heb hem. En ze zijn weer weg. Ja. Maar Braam is al zo fantastisch om als die plek te gunnen. Daarvoor denk ik, dan moeten we voor hem ook een schone ogen van maken. Precies. Ja. Dus we hebben van nu laatste keer ook met, ook wel de laatste paar keren, toch met iets van een act of live muziek. Ja. Zodat de kroeg ook gezellig vol bleef. We hebben de nummers afgeroepen op serie. We hebben nog een tombola van gemaakt. Met priesjes door je worst van slechte ideeën. Dat soort kwakjes. En als ze iets kunnen winnen, maakt niet zo wat, dan blijven ze. Als het niks is, hè? Als het niks is, precies. Dus... Ja, dat is gewoon leuk over. En dan vind je voor altijd wel een artiest die zo maf is om de hele avond op de achtergrond muziek voor te maken. Ja, juist. Ja. Dat zal je weer in anders zien. Dat is een heel circuit voor mensen die het ook leuk vinden. Dat is nog, absoluut. Ja. En zie je ook altijd een schoen een live band achter te spelen? Wij hebben een bijzonder goede circusband. Ja, absoluut. Okay. Ja, dat is, altijd live muziek. Altijd. En dat zijn niet de eerste de beste. Dus, en dat is ook altijd een spanningsveld. Want die willen heel graag spelen. Die willen niet alleen maar de circushymne spelen, zal ik maar zeggen. Hè? Want we hebben eigen circushymne. Daar kunnen we het weer. Hè? Maar... is dat ook met wat dat op dat trommelken is, of is dat weer een hanger? Dat is de vluistermars. Oh ja. Dat is de vluistermars. Dom voor mij. Dat is dom. Daar starten we altijd. Wie denkt ze al door geweest? En je weet het nog niet. Nou, ik kom... dat is op een werkdag, dus meestal pak ik daar gewoon een oortje van het werk even vreven om even op en neer te komen. Dus ik ben er eigenlijk... En ik heb dat een keer gezien, maar ik vond het wel prachtig mooi, want iedereen fluistert stil en zit er ene met zijn klein poepfluitje en met zijn klein trommelken. En dat is een spul aan die hele zaal. Ja, moe stil en dan barst het los. Dus dan begint het de cirk. Hè. Dus, want het is op een dinsdag, zei je straks, hè? Het is altijd dinsdag. Op vastelovend dinsdag? Ja, vastelovend dinsdagmorgen. En jij werkt dan? Ja, ik werk dan, ja. Okay. Ja, bios op de biljart. Ja. Oké. In de piste. In de piste. Ja. Wat we toch nog eens kunnen samen. Ja, ik heb ook wel eens een keer vrij gehad, maar ja, laatste 2 jaar kwam ze uit met werk. Toen vorig jaar had ik net mijn nou baan. En ik vond het wel heel gek om een dag 2 te zeggen, want dood niet. En dit jaar had ik wat privé dingen dat ik heel veel vrije dagen nu ga. Dus ik heb ze opgespaard. En, vond je wel dan? Joh. Dan lig ik ook op zolder dat ik voor de deur door. En dan blijf ik toch liggen totdat het was slovend is. Ja, juist. Ja. En qua publiek, hè? Welke leeftijd? Van jong tot oud? Of? Ja. Ik weet dat mijn mam het nog wel eens dus in de cirk bij Willems nog op een biljart gestangen. Volgens mij zou het echt onder de biljart te wachten tot dat mam klaar was met zingen. Okay. Dus zo lang kom ik stiekem ook al. Ja. Maar het is echt wel voor alle leeftijden. Ja, absoluut. En er is dus natuurlijk een verschuiving van het publiek. En het jonge publiek is natuurlijk anders dan het publiek wat er vroeger kwam. Ja. En
de cirk wordt ook wel een beetje anders, een beetje moderner, maar het blijft wel vast aan vaste tradities. Ja. We hebben hem altijd dezelfde meer, warmen op, trummelke, protocol, kunt tegen ons met de nul. Dan moeten we even de vors te kakken zetten en dan kennen we weer. Dus dan begint het programma echt. Ja. En de humor moet best een beetje schuren. Ja, dat is de bedoeling. Hè. Dus altijd mijn taak is altijd om even te schuren met de vastgelovingsvereniging. Ja. Dus dat ga je op een leuke manier doen. Ja, dat hoorde ook. Ja, toch? En qua publiek moet ik zeggen, het is wel mensen die er echt een traditie van maken, die echt al dus 30 jaar, 40 jaar op Rie komen, die dan zelfs hun vaste plek hebben. Ook nu de circus verplaatst naar een nieuwe locatie. Op een gegeven moment denken ze, dit is mijn plaats, daar moet ik ook niet meer staan. Werden op elkaar gelet, dus er ontstaat gelukkig geen ruzie, het is wel vriendelijk. Ja. Maar dat is ook wel het publiek, hè? Het is aan de autistische kant. Ja, er is een halverwege de zaal, als je richting de bühne loopt, is een klein treetje naar beneden. Ja. En ik flikker er elke keer vanaf, zeg maar. Ik zit in de trainer aan. En het is elke keer dezelfde man die me tegen. Ja. Dus ik met dat ook elke keer. Dus is dit ook wel jongen? Ja, de wijde orde is dat ook. Nee, Charlie weer. Ja. Nou, de oomwoord net over had hij altijd nummer 1 net. De stong en de aaiencirk altijd aan de raam. Ja, de nieuwe cirk hadden we geen raam. Oei. Dus wat deed hij? Dat vind ik dan nog wel humor. Had hij zich een raam metgenomen. Ja, daar raad je wel van wat humor natuurlijk. Dat is wel heel lachen eigenlijk. Maar stiekem kennen we wel iets meer in dan ik. Want van de eerste ik ook naar de tweetjes wil. En voor mijn gevoel is de zaal nou wel echt stukken fijner. Want voor de vorige zaal al redelijk klein. Ja, de vorige, en ik heb het over de echte kroeg. Daar was het voor de artiesten fantastisch, want er stond ze boven op de biljart. We hebben er dit jaar over gediscussieerd. Of het podium niet nog een klein beetje omhoog kan. Want vooral voor die mensen achterin zitten, omdat de zaal groter is, meer mannen erin kennen. Maar in de aaiencirk stond ze gewoon, kijk ze zo op het publiek neer. Dat was fantastisch als ze er stond. Dat was geweldig. Dan had ze gewoon contact met iedereen in de zaal. Ja. Maar dat is nu iets minder. Ja, maar moet je de ex wel flink op aanpassen natuurlijk. Hè? Want... Ja. Dus, en het podium horen. En wieveel man kennen erin? Ja, er kunnen er 3 jongen in. Nou ja. Also, in de zaal zelf zeker. En dan nog veel meer, maar dan zitten die in het vuurgeborgde. Dan zitten die in de kroeg. Ja. En ik moet zeggen, in mijn beleving, de vastlovend gooi je meer drinken. En ik ken heel weinig evenementen die in de vastlovend werken van de buurtreter. Of neem een stek uit. Ja, de lampen kon ik weet van alles aan, denk ik. Dan gaan de lampen. En dan gaan de lampen, dat is gezellig, hè. Hoe was ik ook weer kallen? Ja, ik ben nu helemaal afgeleden lampen. Gij kotje al een aantal jaren. Het ging over drinken. Normaal gesproken, als je eten met de vastlovend kun je niet buiten. Want iedereen is dan puur bezig met soepen en die hebben er eigenlijk geen interesse in. Nee. Maar dat is meer het vuurprogramma. En dit is eigenlijk de enige locatie dat die mensen het ook nog... Die drinken, maar die stonden niet te kachelen, zeg maar. Nee, die stonden... Groene pilsjes te drinken. Die zijn nog maar net bezig. Daarna is er sinds alleen maar een spreken. Dan gaan ze naar de werf, dan gaan ze bakjes verzoeken. Het begint nog wel om 11:11, ja. Nee, en ook oprecht, wie duik best zich nog geweest, Charlie? 4 of 5. Ja, dan kennen ze dich. Dan kijken ze er ook naar uit en dan krijgen ze ook echt in de aandacht. Maar dat is ook oprecht, niet alleen maar omdat we weer streng zijn qua opvoeding, maar nee, dat vinden ze oprecht, de aandacht. En we hebben zelfs in New York gehad, had Rob en zo, Rob Verstappen, het al jaar weer opgetrooid natuurlijk. Dit jaar ook weer. Maar voor de eerste keer, nee, dat is buiten trouwens, maar dat is eens een keer geweest. En toen, we hebben Goos, en dan was ze zijn tekst kwijt. Helemaal kwijt. Hij wist het echt helemaal niet meer. En wat gebeurt er dan in de cirk? Niks aan de hand, jong, zit dicht, volgende. Ja. Niks aan de hand. En wat is dat? Nee, was dat behoorlijk of dat vervelend vindt. Dus zo, dat is ook de cirk. Ja. Dat is ook de cirk. Dus klaar, dat is ook prima. Absoluut, want dit zet je er ook flink voor in, Rob. Hè? Want dit dat behoud voor de braam ook. Ja, Rob is de grote vuurvechter van braam zo afgebroken weer. Hoor. Omdat er werd allemaal nu bouwen. Dat vuur zo te begrafenisstenen ondernemen. En dan laat je zo tot vuur. Dat is allemaal weg. En daar zou dat ook weg. Gewoon. Dat heeft Rob gezegd. Ja, Rob die woont 100 meter vanaf. En die woont 95% van de tijd in Braam en 4% thuis. Dus die moet wel een hoes kunnen kroepen. Hè. Dus, maar moet je weten, want ik dat atelier op mijn hoek bij de Zwalmenstraat. Dat is die moeder woont daar. Hij heeft er zijn atelier achter zitten. Ja. Maar dat is niet waar hij woont. Hij woont 100 meter van Braam af. Dat is de meest enthousiaste mensen die ik ken, maar ook daarna vroeg ik altijd wat zij er nou precies zijn. Rob is fantastisch. Alleen toen ik hem voor het eerst leerde kennen, dacht ik,
Dan ging ze tegen hem kallen en ging, ja, loesel Leon, nou, dat is kijk, dan gaan we super gedaan. Dan was loesel, zo, ik ga hard van me. In het begin, wat zei ze? Op een gegeven moment dacht ik, dat maakt niet uit. Dus nu is het, ja, tuurlijk, klopt. Neem eens wat er zei. Bij mij denk je bent op. Een hel met lachen. Dat is Rob. Maar hij heeft wel als ook van die borstplaten voor ons gemaakt, die we keer dragen. Hij is ook zilversmet, hè? En hij maakt alles, en een goede zilversmet is het. Dus, en het is heel veilig als vrouw om die om te hebben, want het is net een werpster. Dus ik ben er blij met. Ja. Dus dat zijn ook dingen. Ja. Nee, Rob die zorgt ook voor het prinsenkruid van de Nuul en zo. Dus die is ook wel zo hoog gedecoreerd bij de Nuul. Omdat er door veel gratis wordt uit natuurlijk. Ja. En de totale organisatie, wie voor man zitten we dan? We zijn nu met 8 of 9 man. Inclusief 4 meisjes. Ik zei de gek, Frits, Huub, Peter, Vert, Mark, Bart, ja. En dan de muzikanten, die goed, vergaderen gewoon niet met. Maar Nee, die hoeven alleen maar op te treden op mensen zelf. 10 man ongeveer, ja. Maar we was wel heel net ook als artiest. Je kreeg altijd van tevoren een uitnodiging, voor kooien. En dan kwam toen is het kaartje gebracht, niet met een envelop, met Nee. in de hand. En dan werd je ook nog een dankbrief verstuurd. Dus, qua werk... is niet elders neer, die dankbrief. Nu het gaat. Oké, ja. Nou, wel een keer of dat het geld terug kost te krijgen, daar heb ik wel een keer een brief van gehad. Nee, maar dat is wel iets unieks. Want de meeste hebben gewoon een fiche, nou, ga je de kaart verkopen en zwaar. Nee, de Eremön hebben ze altijd, en dat is ook die mannen met die omgedraaide bleemers, putjes op kop, inmiddels ook, en vrouwen. Hè. Er zit iets mystieks omheen. Wat is dat nou voor een clubje? Ja. En de laten van nooit helemaal het fine van los. En dan laten we het fine van los, dan denken ze toch... Het zal wel niet. Het is een raar club. Er is iets met het, en dat is prima. Ik denk als ze al samen zijn, boeten de cirk om dat ze ook niet snappen wat we van elkaar zien. Ja, precies. Het is een heel rare combi. Het is een bijzonder rare combi. Ja. Dus. Niemand weet wie dat de lijnen precies lopen. Nee, dat laten we ook zo. En wij het zelf wel. Ja. Ja, dat wel. Ja, maar Leon, die inderdaad die brieven, en die levert ze ook echt toes af. Heb ze dat altijd zo gedaan? Is dat iets wat van u dichtkomt? Want je zegt al, doe komt nooit met leeg hang. Dat weet ik niet, maar ik vind dat chic. Ik vind dat heft het net gaat op. Dat vind ik. En ik vind het oprecht, zeker voor artiesten, we betalen ze niet, dat zeg ik ook heel duidelijk. Die toch de moeite nemen om zich voor te bereiden om die Oscar te komen doen, mogen ze best wel laten merken dat ze dat ontzettend wel eerst. Dat heb ik zelf ook. Ja, zeker. Dus dan is het een doof dan nou. En ik schreef ook echt bij iedereen. Ik heb persoonlijk natuurlijk zitten er wat standaard tekst tussen, maar ik schreef het altijd aan dicht. En ik schreef het altijd aan de mannen van het orkest. En ik schreef het altijd aan die mensen die optreden van wat leuk dat je weer dit en dit deed of weet ik veel. En dat wordt gewaardeerd. Dat is eigenlijk ook echt de baas van vastelovend, ja. In de zin van, er is heel veel waardering, maar het is geen evenement, het is niet op geldje verdienen. Zo. En dan merk je dan alles steeds er binnen stoort. Het schiet er eigenlijk om de traditie. Sterker nog, ik denk dat als we daar aan zouden beginnen, mensen zo gaan betalen, dan besteedt je er voor 10 jaar in. En verhebelen voor het geld, dan is het wel commercieel. En dan is het gedeuns en dan wil iedereen zich ermee bemoeien. Ja. En ik denk dat juist de kracht van ons clubje is. Het was al spannend toen de AI Garde begon af te reuken. Vergeet dit nog wel, want die wel dachten van, die kroeg stopt. Via stoppen, laten we maar helemaal stoppen. En ik dacht... Ja, juist, ja. Zo ging het ongeveer. Zo ging het ongeveer. Ja. Maar het is altijd met tradities, hè? Want ik heb wat van die artikeltjes gevonden. Dat was echt wel, dat leeft heel erg ook in de mensen, zeg maar. En dat, Er is zelfs een hele krantartikelreeks over verschenen, over de toestand van dat de AS-cirk, de versus de nieuwe cirk. Ik denk, nou, die weten meer als ons. De journalisten is nog naar de cirk gekomen en er was allemaal geprobeerd nog iets te ontrafelen. Die hadden echt zijn best gedaan. Op de dag van de voorstelling, hè? Op de dinsdagmorgen waren we daar. Ja, maar dit hij is heeft het echt geprobeerd. Dit is toch niet de echte cirk, Leon? Ja, ik zeg, echt, dat kan niet. Ja, maar als hij dat dan doet, dan snap je niet wat vastelovend is, denk ik. Ja, nog, dat is vastelovend, want dan gaat iedereen lullen en lullen is leuk, want dan wordt het nog meer stieker en dan komen ze kijken wat er aan de hand is. En dan weer het aanval. Dus dan denk ik, gewoon. Negatieve publiciteit is ook publiciteit. En artiesten inderdaad, hè, de circusartiesten, Charlie het Wiertal, maar je ook nog artiesten uit andere steden, dorpen? Jawel. Kijk, we hebben natuurlijk ook
Weet ook weer die is overleden. De bekende liedjes zingen uit Ruiver. Ik ben even zijn naam kwijt, maar daar hebben we nog eens een dag voor georganiseerd. Maar we hebben ik stond open voor altijd artiesten van buiten, maar ik vind wel dat er nog een Remunsfeestje moet zijn. Want overwegend is het Remuns. Dat is natuurlijk wel de cirk. Hè? Ja. Maar ik vind het altijd leuk om eens te plukken hoe het buitengebied is. Ja, juist. Ja. Dat vind ik dus grappig. Ja. Is dat lastig? Of? Omdat het ook natuurlijk voor niks is. Hè? Nou, om je heel eerlijk te zeggen, eigenlijk in december dan kreeg ik de kriebels. Ik denk, gaat het mij wel weer lukken? En halverwege januari denk ik, shit, weer morgen. Ik hoop niet dat er nog meer gaan halen. Nee, juist. We moeten afzeggen. Want we mogen maar 20, 21 nummers zijn, want we moeten voor het Bakkers 3 verklaar zijn. Hè? Dat zal de zaal liggen. Dus dan is 200 meter verderop wordt de Bakkers in de roer gegooid. En dat is ook een evenement. Dus het moet wel een beetje aansluiten. Alhoewel de laatste jaren ook vult steeds meer. En dat is de voordeel van Braam, steeds maar mensen blijven hier hangen. Ja. Dat was vroeger bij de cirk op de Nieuwe Boulevard, was dat niet. Dan waren ze weg. Dan, als het te lang duurde, dan ging het volk. Hè. Dus. Ja, de Bakkers, dat kennen we in Wiert op zich niet. Het Café de RMD heeft het ook sinds dit jaar gedaan. Maar dat is in Remuntje en Zwamen en zo is dat. Ja. Zwamen, dat bestaat niet. Dat is bedoelsgemond Noord. Dat is toch ook goed van hetzelfde. Ja, we hebben Vechterbier, dat is ook een netwerk. En dat is onze ambassadeur in Zwamen. Ja. Dus, dat is onze militaire attaché in Remunt Noord. Maar Zwamen heeft dat gekopieerd. Maar Remunt is dat een hele eigen traditie. Ja, en is dat een beetje de tegenhanger van de Stadsvastloonsvereniging, moet ik dat zo zeggen? Nee, het loopt een beetje neven. De Stadsvastelovensvereniging is natuurlijk, zoals hier de Hoogstekers, een beetje de frakke club. Het is wel chique pakken. De Stadsvastelovens, dat zeggen ze dan. Ik noem het altijd de drive-in club van de stad. En daarna hebben we nog 13 vastelovensverenigingen die mensen zo leuk zijn. Maar de Bakkers is eigenlijk ook een soort vereniging. Die hebben de god van de drank. Ja. En dat bestaat allemaal neer van één. Alleen die zin, je moet zeggen, ik vind het toch wel weer leuk. Het is ook wel eens doorgeslagen door de verkeerde kant in de geschiedenis. Die consumeren weer. Verenigingen. En het is ook het is iets platter. Het is allemaal iets platter. Ja. Dus we hebben er zelfs een tijd gehad. Er zaten er van die dubieuze types bij die met een leek wagen kwamen rijden en zij op zijn poeiers snoven en zo. Dan wou zelfs Kastelein nog niet dat de stamkroeging is. Nee. Nou, maar wel binnen, maar niet de verzamelplek. Nee. Maar inmiddels is dat een gerespecteerde club. Maar joh, toch? Dat moet allemaal neer van één keer bestaan. Ja. En dat is de humor. Het is ook een beetje op de draak te steken met de rest. Jazeker. Dus ik kies zo'n stadsvastelovensvereniging hebben ze ook nodig. Al is het maar om zich dat tegen af te kunnen zetten. Anders hebben ze niks om over te kunnen lachen, zeg je. Ja, maar goed, organisatie. Als dat inderdaad heen weert, inderdaad, dan toch de optocht. Dus kijk je wel absoluut nodig. En ik denk ook dat ze zich aan strakke protocollen haaien, dat een traditie ook blijft bestaan. En dat de dingen niet verwateren en veranderen te veel. Ja, het is een beetje het probleem altijd met tradities. Als je te veel aan een traditie vast wilt houden, vind ik, dan verlees je op een gegeven moment publiek, want dat vind ik niet meer interessant. Het is juist de kunstdek om wel mee te willen gaan in bepaalde dingen en doordoor het eigenlijk de traditie goed te houden, zeg maar. Ja, maar toch als je de boerenbal of de boerenbroel of de Venlo ziet op een merentje, dat is volgens mij al vanaf de oorsprong is dat op de merentje en dat is ieder jaar exact hetzelfde volgens mij. Ja. Wat ik nu begon te vertellen nou, bij de documentaire van Lex Uitingzoog. Ja. Maar heel die merk zit gewoon knansvol. Tijdens de boerenbroel of de Venlo. En die traditie is altijd een Ier. Als dat in Wiert zit, net zoals standaard was het maandag, hè, dus dinsdag gaat iedereen of vrij op spijbeltje van school. En op een gegeven moment zouden ze wel wat qua animo wat teruglopen. Toen dachten we die van, weet je wat we doen? We gaan op zaterdagavond doen. Maar het werkt totaal niet, want boerenbal en Wiert is op maandag. Ja. En die traditie, als je bovenaf stapt, dan zie je in de gang dat het rechtfeit nog niks meer is. Ja, dat is zo. Dus een goede balans tussen traditie en vernieuwing. Ja, de cirk is ook een stukje traditie. Het blieft het ontvangst van de stadsvastelovensprins. En dan wil de protocol bij die ontvangen wordt. En dan wil de holen voor die met binnen. En we geven elkaar cadeaus, zetten elkaar te kakken. En dan begint het programma. Ja. Dat hoort er gewoon bij. En dat is ook leuk. En sommigen vinden dat geweldig. En sommigen ergeren zich aan. En dat is allebei goed. Want dat is leuk. Ja, ja.
En je kunt ook niet voor iedereen altijd goed doen. Nee, daarom. Dat doe je ook niet. Nee. Hey Anne, ik zei al even, vroeger zoals onder de tafel dat die man op aan het rijden was. De trein nu samen op. Wanneer is dat begonnen, zeg maar, Dick? Of het Dick een beetje overtuigd? Of hoe is dat? Ja. Ja. we hebben ook diepgrondje gevraagd. Goed, mam en ik hebben een hele hechte band. We zien echt... Twee hangen op één boek. Ja, echt. Dat is een hele hechte band. Dus als mam naar de madame komt en die heeft geen zin om al die reizen alleen te moeten maken, dan kijkt hij wie ze mij binnenkrijgt, zodat ze haar maatje bij zich heeft. Okay, ja. En hetzelfde heb ik dan een beetje bij de cirk gedaan. Ik denk, ik moet bij metwerkende artiest, ik moet het podium op, ik wil mijn maatje bij me hebben. Ja. Dus ik denk dat mam en ik een beetje op die manier werken. Mam is daar wel ook echt een artiest. Hè? Absoluut. Ja. Ook zangeres, actrice, die durft dat allemaal. Zeg het, en die gaat echt in een... die eerste act bij ons was zo'n binnen aan de blote gaas soms op het podium bij spreken. Daar blikt of bloos hij niet bij. En die zei ook alles tegen iedereen. Dus die trekt mij daar dan wel in met. En dat gek durven doen. Want ik heb zelf geen aspiratie om met Dammerkoer en zo te gaan doen. Of? Nee, ik heb het ook wel eens metgedaan. Okay. Ik ben opgeleid als klassiek danseres. Dus ik ben het podium, dat is me niet vreemd. Maar ik ben wel het ingetogener. Dus mam helpt me wel om eens... Maar het is wel de helft van voorheen, zeg ik altijd, heet en hel. Samen met zijn nichtje Troy nog op. Ja. Dansende duo heet en hel. Zingende duo. Ja. Dat deed je voor metal nummers. Daar maakten we dan een Ramoonse tekst op. Ja, okay. Wat ze wel vindt. En dan de ongeveer naar achter zwemmen. Ja. Ja, leuk. En die man, dat jullie van Charlie is, heeft ook bij Hoendervel Dorst is beter met vrienden met gezongen? Ja. Oké, ja. Ja. God, ik schrok dat ik dat verkeerd ging hebben. Nee, dat is helemaal goed. Mam is van Halen. Dus het was ook wel leuk dat die man mam een keer hebben metgevraagd. Ja, volgens mij hebben ze met dat nummer de LVK gewonnen. Ja. En dan was dat in coronatijd. En dan had ze de ovenklok. En dan mocht nemens naar boeten met tassen en een hond. Ja, dat hebben we op Facebook nog gezien. Dat ze allemaal onder het zoeken waren. Ja, die wilden natuurlijk feest vieren in Halen. Dus die hebben zich een paar hun verzameld. En die zijn feest gaan vieren in Halen. Ja, leuk. Ja, dat was wel. Dat was ook een schoon nummer trouwens. En het was een goede act wat er omheen was. Dus dat zal zeker meegespeeld hebben. Ja, met dans. Ja, daar hebben we het ieder geval gehad. Act is tegenwoordig belangrijk bij een liedje. Ja, kijk maar naar zo'n festival. Typetje. Ja. Maar ja, weet je dit? Als je goed zingen en goed serieus zingen en je kunt niet zingen, dan denk je, wat vals zeggen, wat erg. Maar als je er eigenlijk nog meer rijdt, het is gezellig en vind je het zelf leuk, dan kun je er ook mee weg. En dan heb je er gewoon een super werken. Oh, dat is ook niet bestaat. Ja. Nee, dan ben je wel met de gens. En zingt ze zelf ook? Nee, wat ik zeg, noem met heden. Maar nee, ik ben echt geen zangeres. Nee. Wel een tamboer. Ja, ik doe wel een trummeltje. Mogen je inderdaad en ik weet niet wie dat is gekomen, waarom heb ze mij dat gevraagd? Van de dichter dat gevraagd heb. Ja, kijk. Kijk, vroeger die Jan Overmans. Oh ja. Janna. Een goede opvolging. Ja, juist. Ja. En wat is het schoonste moment van de cirk van de afgelopen 180 jaar wat je hebt metgemaakt? Los van Charlie uiteraard. Dat was het schoonste moment. Of een paar we hebben ook ooit de hele hoge Limburgse orde gekregen. Hè, voor was het om aan een persoon gegeven die voor de vastloven betekend hebben. De gulden humor? Nee, niet de gulden humor. Dat is nog heel erg goed. Maar allemaal die dingen eraan hangen. In ieder geval een belangrijke van de stichting Gezamenlijke Vastlovensvereniging hebben ze ons gewaardeerd omdat... Als een van de, normaal was het altijd personen, als instituut, de cirk, en we zijn eigenlijk niks. We zijn niet ingeschreven of zo. Nee. We zijn geen vereniging, we zijn niks, we zijn een paar vrienden mee. Maar daar hebben we wel een prijs voor gekregen. Dus, dus een leuke waardering voor de cirk. En wat is leuk, ja. Voor mij persoonlijk vond ik heel erg leuk. Leon had ons gevraagd om met te doen. Vond ik, ja prima, we organiseren dat feestje wel met. En toen had je met de kaart uitgeven, had je wel eens even een tjunke gezet. En toen kregen we ook officieel de fes opgezet. En ik weet nog dat ik zelfs een beetje de tranen in de uig had. Toen ik dat lelijke heutje opkreeg. Dat was voor mij, dan denk ik, het is toch een officieel moment. Ik hoor erbij. Ja, dat vond ik heel bijzonder. Ja, wat ik heel bijzonder aan vond was dat die man en Maria...
die trooien jaren geleden samen op feestjes en die kwamen op mijn broerlof. Oh, oké. Let op, ik was 27, dat is 33 jaar geleden. Ja. En dan kwamen die verkleed als 2 tietekes en dan gingen die een beetje door, wat is zo chic. En dan ging die maar veel van die, maar Regis raad maar van Marja en dat die ook. En dan heb ik een foto. En dat sluit ook een beetje op een stoel en 6, waarvan ik in de midden stond met mijn trouwpekje aan en die 2 Rezi en Marian neven mij. En dan heb ik jaren later wie dich en Damian. Damian is de dochter van, dat is ook even circusmeisje geweest, maar dat heeft afgehukt. Maar dat is de dochter van Maria en dat is de dochter van Rezi. Heb ik een foto. Ja. 25 jaar aaier, met de heur 2. Ja, dat is precies dezelfde foto, alleen dan met de dochters. Ja. Dat is natuurlijk uniek. Dat is natuurlijk wel dat echt een generatie doorgegeven. Dit is wat we willen. Ja. En wat gaat er wel eens fout? Alles, maar neem eens uit dat. Nee. We hadden eentje een programma aan even en die hebben allemaal 11 minuten geloof ik, hè, ongeveer. Ja. Eén ding is langer geloof ik. Ja. En iedereen stiet er zo royaal op te treden, minimaal 15 minuten de man door. En toch, planning klopt altijd redelijk, zeg maar. Ik stond meestal een beetje op het eindje en dan volgens mij een kwartiertje uitlopen is maximaal wat je zin hebt. Op de achtergrond zijn altijd enig. Ja. En verder doen we wel eens evalueren. We denken, wat is er eigenlijk misgegaan? Niks hè. De ene gaat meer opgeruimd dan de ander. Ja. Nee. Ja, wat zit er mis? Ja. En die hebben een stadsdichter. Ja. Mark en die doet Latta. allemaal gedichten over lokale dingen. En ik loes nog, ik weet toch niet wat er aan de hand is gemunt. Dus ik weet wat er mis is gemunt, maar ik weet niet hoe dat hij overheet dan op dat moment. En maar dit eindigt altijd met iets over Allah, geloof ik. Ja, en dat was toen van de Mleen. Ja, en dat mocht. Ja, een prachtig gedicht en elke zin eindigt op Allah. En dat weet je ook volgens mij, net zoals dat Trummeke ook al, volgens mij doet dat ook elke keer vertellen op een. Ik heb tenminste 3 keer gehuurd. Dat stuk zit altijd in zijn verhaal, waarvoor wie de rest van het verhaal altijd anders is. Hè. Dus, en dat duidt er een beetje de lokale politiek of gedeuns of wat er vindt. Hè. Dus, en ook dat mocht schuren. Ja, dat is professor Dr. Gooibotter, want die heeft latten van achter. Er is wel een schep misgegaan met onze keubedrager. De artiesten werden namelijk binnengehaald. Ook op een hele speciale manier. Het hele publiek gaat ook echt op zien, zodat de artiest naar voren kent. En dat in de showroute komt. Dat was Bart. Ja. Bart Joosten was onze stagiair. Dus, we hebben in de overgang hadden we weinig artiesten en toen hebben we voor wat stagiaires benoemd. Bart Joosten was 2 meter, mijn beste vriend, ook altijd de optocht met Lau. En Bart is een goeie vent, maar af en toe, en het trooi op als Heino, dat had wel eens vaker gewoon playback, heel leuk. Alleen ze altijd tegen Bart zeggen, niet met die arm zweien, want van 9 van de 10 keer gaat je naar arm moeten komen. Maar dat gebeurde de ogen. Ja, zo blauw. Is die en ja. Met de slappe arm, ja. En ik heb achtergrond doorzingen. La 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 la. En dat was Bart. Maar die moest dan met onze, we hebben een voorganger, dat is Keup. Vroeger was het Jeube. Jeube is inmiddels met pensioen en nu over Keup. Dus dat moet echt een zijn naam zijn. En dat is een mooie keramieke pop. Keup, die heb je wel eens gezien, denk ik. Ja. En elke artiest wordt opgehaald in de foyer, gewoon in de kroeg, in het Voorgeborgte. Ja. En die wordt dan onder de circus hymne, die wordt in de binnenkrok, heb ik ook metgemaakt. Ja. Dus we brengen elke artiest naar voren en we brengen hem ook weer weg. En dan halen we de volgende weer op. En dat was goed, dat podium stiet. Ja, er zit dus 1 podium achteraan nog. Ik weet even niet meer hoeveel was. Achteraan zit het podium met de muzikanten, zeg maar. En er zit er eigenlijk een klein podium. Een beetje, niet in de midden, maar wel iets meer richting de midden. En mensen stonden om en heen, zeg maar. Dus je stond niet zo op te treden, je stond alle kanten op te... En dus, dat was een beetje van de gedachte van de aaien-cirkel. Daar stond ze echt letterlijk omheen. Dus daar stond ze gewoon in de 7 vol. Dus, en dat hebben we niet helemaal geïmiteerd, want... In deze zaal hebben ze toch een beetje de neiging om de vuur te gaan staan. En daarom schuiven we dat podium meer door het midden. Dan moesten ze er wel een beetje meer gaan staan. Dat is het leuke, dat vinden wij leuk, tenminste. Nu is dat voor een zanger denk ik makkelijker dan voor een gesbutergieter in de middenstand. Oh nee, ik vind het fijnste, zeg maar. En dan, als dan op een gegeven moment gewoon mensen dat leuk vinden, dan een beetje mee, ik vind dat juist heel erg even. En het is wel alles echt zo'n sketch uit, wat je... Ja, niet een ton praten en alleen maar... Nee, je moet wel ontkallen. Maar als je een sketch hebt, dan kan het lastig zijn. Niet meer, want een sketch heeft meestal wel wat meer plaatsen dan vuur. Dus het is wel een beetje improviseren, denk ik. Gerard, dit jaar schoonzwem gedaan. Schoonzwem, echt.
Het was een retro act, ja. Als ze dan aan de achterkant steeds hebben ze inderdaad een heel ander act. Ja. Nou, dat was in de Aaien Cirk altijd. Dan reep het publiek wat in de achterkant stond. Omdraaien! En dan was het dan nog een keer. Ja. Of er kwam iemand met een goochel act en alleen in de achterkant zo wat er door was. Ja, dat kent ze ook wel met spelen. Dat is wel humor. Ja, dat is wel humor. Ja, die unieke dingen, die hebben ook, maar dat is sowieso een Remunje, een paar dingen. Want die hebben ook in de Braam, de Jos, of wat zegt nou Jos? Verstappen doet dat ook, organiseert de achterste boete, de binnenste pas. Alle vast of wat? Ja, goed, als ze dan Rob liggen, is het elk weekend vastgeloofd. Dan moet je achterste boetezitting of zoiets. Dan moet je als artiest achteruit door de zaal lopen en dan pas optreden. Dus eigenlijk helemaal nergens over. En was er een huur, was dat ook zo'n kroegje, daar is een traditie, dan moet je... Het was ook weer deze een prins uitroepen, wat helemaal nergens op sloeg. Want dan weet je ook, tegelijk de applicatie er nog gedaan. Weet je, een hele bonte oventje, weet je, zeg, of een hele vast oventje doen, weet je, in een ene oventje gepropt. En zo. Ja, overal hebben ze schoon tradities verzonnen. Hè? Ja, juist. Wat doe je nog buiten de cirk met vasteloventje? En nog andere activiteiten? Ik loop afgelopen jaar ben ik voor de 16, voor de 44ste keer metgelopen in de optocht. Dus waarvan we de eerste 35 jaar zijn we ontzettend trots op geen prijs hebben gewonnen. En daarna begonnen ze ons prijzen te geven, te vermoeden ze dat als ze ons een prijs geven, dat ze hopen dat we met zo'n kappen of zo. Maar dat doen we niet. Samen met de lange, de arm altijd. Ja. Dus dat doe ik. Ik zoek altijd de kleine vastelovend op. Zondag, mijn mam had ook een eigen café. En die hebben dan op zondag altijd een broelof. Dat is ooit begonnen wie de hoerenbroeloft in plaats van de standaard boerenbroeloft. Maar toen hebben we ieder jaar een ander thema aan de broeloft gedaan. Dus die klasse, dat ze dat vind ik zo fijn. Dat is die... Ja. Zien we een plat, helemaal hier dit door. Maar het speel wat we dan samen spelen, dat vind ik heerlijk. Want dan bussen dus eigenlijk met vreemde lui of stamgasten die ze al 20 jaar kent, bussen aan het acteren de hele dag. En dat is een toneelstuk en nemen ze het tekst geleerd, maar iedereen hield zich aan zijn rol. Ja. Ik vind het zo bijzonder wie dat kind lopen in de vastelovend. Dus ik zoek echt wel die kleine dingen op. Kuukjes morgen. Wat is dat? Kuukjes maandag. Kuukjes maandag, moet ik zeggen. Wat is dat ook? Vastelovens maandag. Ja, ook acts. Butes, liedjes, Echelles even. Ja. Alleen het podium is veel leger en dat is iets platter. Ja, en ook heel druk. Ja, en hoe is het op het publiek niet zo goed. En dan roepen ze elke keer naar de act, roepen ze. En wie vond je voor dit? En dan roept het hele publiek. Kut! Ik kreeg dat eigenlijk nooit met, maar ik sta alleen maar boete. Dat is de traditie. Kut met een C, hè? Ja, wat zeg je? Een muntje, dat is zo van Klaas. Dan ga ik dit nog goed maken. Loop naar de pomp, dan ga ik ook nog her op zondagmorgen. Eieren mensen, liedjes samen zingen. Oh, dat is wat ik. Dat is free nu, hè? Dat is pas voor de afgelopen paar jaar. Ja, ik denk een jaar of 5. Ja, zoiets. Ja. Dat is dus dat zoek ik op. En dan eieren mensen, of oor je mensen in verzorgingstehuis of gewoon op straat? Of? Nee, dat is op straat, voor de biep. Daar staat een pomp. Ik weet ook eigenlijk niet helemaal de oorsprong van dit feestje. Maar dat werd ook met live muziek. Iedereen kreeg een buikje hoe de tekst in staat. En dan zingen we liedjes als Bekker schiet, lekker schiet, oliekoek. Ja, Roemenië had een behoorlijk dikke merlink, hè? Dus een boek vol met Roemeense liedjes. Ja. En er komen er gelukkig nog steeds een hoop nieuwe bij. Ja. Best wel tekstschrijvers. Ja. Nice. Absoluut. Ja, sowieso een muntje. Ja, ik werk er nu, hè, sinds ik loop er elke dag, dus het is prachtig. Ja. Ook LED, dat is eigenlijk wel... Dat is geen Remunje. Nee. Jawel, dat ligt in Remunje, maar het is meer Duits, dat valt me. Of Chinees, of... Dat vult niet, als het doorloopt, vult ze zich niet toe. Hey, en is er al, want ik weet niet wat je moet zeggen, je zei net het 6 keer 11, toch? Dat is over 3 jaar. Hè? En wat is er voor komend jaar, er is geen thema, is er komend jaar of is er wat speciaals of is er voor het 6 keer 11 wat speciaals? Ja, dat 6 keer 11, dan moeten we natuurlijk iets mee doornemen, want dat is natuurlijk uniek. Er zijn niet zoveel, als we het horen, er zijn niet zoveel verenigingen die, we zijn niet in zo'n vereniging, maar er zijn niet zoveel clubjes die dat horen natuurlijk, hè, maar we gaan het horen. Want het nageslag zit er al, hè, dus ik ben 60, tegen die tijd ben ik 63. En ik heb al gezegd, ik doe dit maximaal nog 4-5
5 jaar en dan moet er iemand anders op dat podium zo, want dan wil ik weer stomme acts doen. Nu ga je dat langer doen. Ja, nee, maar serieus, want ik ga in het verleden, de vorige Circman, daar stonden we er geen moment, als de 70 stonden ze nog op dat ding in een dag. Ja, op een gegeven moment is er een moment dat het short is. Ja, dat moest een moment over. Soms is het ook gewoon goed om vernuit, hè. Ja. Maar dit jaar werd ik nog voor zorgen om het er volgend jaar nog, alsjeblieft nog een keer te doen. Dus dan is het gewoon zeker doen volgend jaar. En zie je ook wel eens, want ik ben zo'n vroeg met die man met gegaan, hè, dus dat is zich ongeveer bejaard en de man stond bijvoorbeeld bejaard. En we zien je er ook wel eens bij het publiek, dat je inderdaad mensen die al jarenlang doorkomen, dat je op een gegeven moment interviews met nemen of... Ja. Generatie op generatie, dat vertelde het net, hè? Het onder de biljart. Ja, maar dat was als artiest, zeg maar ook gewoon bezoekers. Nee, maar ook mijn niks met mijn oom dan altijd metgegaan en daardoor kwam ik dan weer met. Dus ze merkt dat het jonge publiek werd metgenomen. Ja. Door familie, door de buren. Of nu dat ik erbij zit dat mijn vriend, dus van mijn leeftijd, gaat meer erbij komen. Dus. En dat is ook wel een beetje lastig soms, of niet lastig in de zin van nu publiek. Echt nu publiek, dat moest het eigenlijk via moet je een beetje opvullen. Want anders komt ze dan niet zo snel heen. Dan is het meer van dinsdagmorgen, 11 minuten voor 11. Dan heb je in de gaten. Ja, we waren vroeger ook brak, maar we gingen toch. Hè. Ja. Maar, dus er moest wel even, dat ene keer met hebben gemaakt en even snappen. En dat moet ik wel raken. Ja. En we hebben nog een beetje de regeltjes, of de ongeschreven regels van die vaste plaatsen. En we hebben natuurlijk een club die de nieuwe cirk natuurlijk niet de ijscirk vindt. Want de locatie is alles. En dat is dus ook een stukje publiek is verdwenen. Ja. Een gedeelte is gebleven. Er komen nu wel gelukkig steeds maar jong Luby die het ook echt leuk vinden. Ja. Althans, de indruk heb ik als ik hoor wat ze tegen me zeggen na de voorstelling. Ja. En ik denk dat en als we dat vast kunnen haaien. Veel vinden als jong Lu, hè? Ja, maar dat is natuurlijk wel de grootste uitdaging volgens mij voor eerdere vastloonsverenigingen of organisaties of wat dan ook, om die jeugd ook te blijven bingen. Ja, absoluut. Want de jeugd die zit alleen maar op een telefoon te kloeten. En ik ook. Of hardstyle loesteren met de vaste loof. Vind ik ook allemaal prima. Ja, maar mijn nemen is belangrijk. Dat is ook als je, stel je zo een buitengala gaan organiseren. En je zet, weet ik veel, 218-jarigen hier. Die gewoon echt zo, kijk wat is dit? Ik snap het niet, ik vind het niet grappig. Maar als je er nog een groene buitengala hebt en je neemt 20 mei. Dan vinden ze in één keer wel leuk, want dan moet je gewoon naar mij getrokken worden en snappen wat het is, wat de bedoeling is. En ook een beetje de voorpret nodig, inderdaad. Hè. We moeten gewoon verredelijk heren, wat zijn de regels en verhalen van andere jaren. Want de voorpret, dat is denk ik met ieder feestje nog leuker. Dat is ook leuk. Ja, maar ik zei heel dankbaar. En ze kennen zelf steeds op binnenkortje, want je hebt hier een kroegje en dan links was hier de hooibeugelbaan en dan rechts is ik weet niet wat er eigenlijk op de hooiplaats is gebeurd. Ja, daar komen appartementen. Die is gewoon verplaatst. Oké. Dat is goed stukje opgeschoven. Dat is de deal waardoor Bram met kunnen blijven bestaan. Want dat met dank mede en dank aan Rupke. Oké, Rupke heeft een leuke bak trouwens. Rupke heeft ook wel humor. Hè? Ja, dat maar Rupke vertelde ooit wel op een feestje en dan zag er en was even een kakfeestje en had er zo. Dan stelde zich er een voor, ik ben Robert Roderick Jansen. Of ik ben Roderick Peter. Rupke kijkt me aan. Ik ben Rupke. Even geweldig voor. Ja. Maar zei er binnenkort mensen met, hey, zie je weer, wat leuk. En die kennen ik toch op een gegeven moment. Echt dezelfde club toch. Ja, ik denk dat de mensen tegen eerder opvangt zetten over voorkomend jaar Rupke. Ciao, die niet vallen hè. Die werd steeds slimmer, joh. Ja, maar zeg best wel een flink stapje, hoor. Als dit niet op heeft gepakt. Hoe zijn er gevallen dan? Het is zo druk dat er weer een beetje opgevangen. Ik stingen dus vroeger aan de raam met mijn oom. Maar dan werd zo krap dat we op de vensterbank kropen. Ja, met een paar pils ben ik er ook wel eens van afgevallen. Maar dan waren het zo druk dat ik hem heel zacht terecht. Ja, stage diven, zeg maar. En zo zijn de pistemeidjes ook ontstaan. Ja, klopt. We gingen met een paar vriendinnen. Dat is ook heel erg grappig. Eén is mijn nikske, de andere ging ik vroeger met een school. Dat waren weer 2 vriendinnen, dus met de vasteloving. Ik zei, we kenden ons allemaal weer. En daar stingen we eens een keer ook een dansje te doen op de hymne. Ja, en je had van die persjes besteld. Uiteindelijk, toen we dachten van, we doen altijd dat dansje. We gaan steeds naar hetzelfde feestje. Kom doen voor ons hetzelfde jeske aan. En bij het circus hoort dan zo'n slipjeske. Ja. En zo zijn de pistemeidjes Remun ontstaan. En ik zag gestaan en
Dat zijn nou die lui die we nodig hebben voor de toekomst. Ja. Dat hebben ze als eerst een keer laten optreden. Ja, we hebben eerst even getest. En je herkent je niet. Als dat ze helemaal in... want die hebben echt zo'n hele outfit. Gezicht wit gesminkt en een paar zwarte accenten, geloof ik. En pruikjes kunnen rondgehouden, geloof ik. Ja. Ja, maar ik bij. En die ontvangen ik ook, die eerste keer. En ik denk, wat zit er weer? Maar ja, dat is echt heel... Maar die Ierse zaal, dat vond ik wel prachtig goed, omdat dat was zo lieg. Ik kan je bijna niet voorstellen. Ja, dat was eigenlijk geen door, maar door. En die lampen, die houden ons ook tegen de kop, hè. Dat en ik ben 3 dagen, hoe noemen ze dat? Op het Pubblind geweest, met die lampen, die kun je echt mee zo te kijken, dus... Maar wel ook een leuke zaal. Misschien wel niet de charme van zo'n vernachelde zaal. We waren een klein beetje shoe of deze zaal niet te hip en te strak. En dat vond ik toch wel even spannend. Ja. Het is nog wel iets relaxter in de zin van, toen was het echt zo langs aflopen, zeg maar. En nu, het stiert vol, maar dan kun je redelijk roderen lopen. En dat kroegje vooraan, dat scheelt je ook veel. Dat ze even de kroeg in kunnen. En dan stond een man of 20 geloof ik, die gewoon even wat wil drinken. En dan moeten ze zitten paar te roken en zo. En voor kind vooral de heugden in, dat is meer ruimte. Dus dat volgend jaar gaat het podium sowieso minimaal 10 centimeter omhoog. Want dan kunnen mensen achterin het toch wel beter zien. Want het blijft natuurlijk een beetje een platte zaal. Ken je dat niet dat ik het ook kan bedienen? Dat je erop stond, je een beetje door de zaal heeft kan rijden. Zo. Nou, als we dan aan de menagemeester vragen, dan moesten ze niet zeggen, want dan gaat hij pakken ze, dat gooi je doen. Dat is een joystick. Dat is goed. Ja. Ongelooflijk. Ja. We hebben dus de cirk, vol met kleine tradities en een leuke club mensen bijeen. Ja. Het is gewoon een feestje. Dus, een feestje, zoals ik het huur, een uniek evenement. Wat je eigenlijk nergens ziet. En het hele jaar kreeg ik dan op de Cirk-app, want we hebben natuurlijk een Cirk-app, kreeg je met, is dat een idee? En ik kreeg zo een of ander dom filmpje. YouTube. Oprecht, ik heb nog nooit zoiets meegemaakt. Dus echt uniek elke keer als het doorkomt. Ja. Ja, nou, dat moet het ook blijven. Ja. Dat zie ik als een compliment. Ja, is absoluut. Absoluut. De doorstart zie ik, en ik ook in de zin, want dat de doorstart, dat was toen best wel even spannend. Hè. Ja, want er was wat kennis in de oeuvre weer, maar de doorstart door met wel heel erg gelukt is, denk ik. Dus nu redelijk nieuwe cirk. Ja, wat is nu? De traditie is hetzelfde. Ja, maar ook dan een paar man die dan zeggen van, dat is niet meer de cirk bij wel, dat die dan niet meer komen, dat is misschien nog zo slecht nog niet eens. Dus. Nee, dat je ook qua volk niet vernauwen even goed en qua publiek. En gebleven dat ze niet komen en dat ze eerder jou zeggen van, het is toch niet de mooie cirk. Precies. En die heb zijn, die komen dan nog niet meer. Dus er waren er 3 gekomen de eerste keer, althans die we gesproken, die zeiden, dit is toch niet helemaal een ijscirk. Nou, dat was laat snel, dan moesten ze doen gewoon. En dat hebben ze gedaan. Probleem opgelost. Ook dat is dat zorgt er voor een muntje. Het zit zo'n schatjes. Precies, dat is echt gemunt. Ja. Dus we hebben het ook niet koud, we hebben het kaart. Nou ja, het Zwitserdialect is ook niet hoe ze schrijven. Dus, dat weet ik, maar ik ben mijn moeder sprak dat ook. In Zuid-Limburg zeggen ze hupger of hupgier. En wij zeggen haaie. Het kunt je wat grof over. Ja, maar het is wel vlotter. Het is hartstikke vlot. Ja, en we zijn gewoon efficiënt volk. Dat is alles op gebaseerd. Ja, dat is goed. Ja, ik vond het geweldig om allemaal te huren. Ik heb heel veel nou dingen geleerd. Dus ik weet niet, heb je nog Noorbranders vragen? Want wat ik zeg, ik denk echt dat het een uniek evenement is, wat je eigenlijk nergens ziet. En dat vind ik wel heel erg gaaf. Dat is nou een traditie die moet je inderdaad in ingooien. Dan moet je ook niks aan schaven. Misschien wel her en der wat dingetjes, maar dan moet je gewoon laten wie dat het is. We gaan nog heel veel promotie maken en Wier. En dat die allemaal, nu 2 dagen van tevoren zetten er al 30 man hier en zetten we een keer heel Wier te publiek binnen. Dat liep me nog wel... Dat is een beetje de zin die we krijgen, ja. En laten we allemaal zeggen, dit is ook niet de ooie cirk. Spandoek, dit is niet de ooie cirk. Ja. Nee, ik vond het keirig, Leiderwaasje. Dankjewel voor de komst. Helemaal Wiert. Ja, helemaal Wiert. Angeral voor eer, Angeral weer terug, hè. Zit toch wel even overwegen. Hij had een pak riesbier af en toe en een korrel uit de raam gegooid. Het spoor, dat brengen we weer terug. Schoon. Kon je terug. Wat ik zei, want we hebben dus gisteren, ik moet het wel zeggen, hè, een beetje behind the scenes. Gisteren hebben we dan een podcast opgenomen. Stiert no online. Ja, dat is no bier. Het is no, dus als je dit ziet, is eigenlijk een week geleden. Dus het stiert volgende week. Ergens stiert alles online en dan weet je getagd en dingen en ja, dan
En je moet delen, hè? Je moet echt delen. Ja, en je moet je rekening houden met bodyguards, want dan wil je toch wel... nou, moet rekenen. Wat heb je nu allemaal gezegd over de ICR? Beschermdig. Wat was volgende gast? Ben jij dat zo de kop? Good old Franske Adriaans. Uit Wiert. Franske Adriaans, voor uw informatie, is een bonte icoon van de jaren 80, 70 zelfs, denk ik. Misschien wel 60. Zoiets. Ja, dat begint niet. En daar komt je over zijn bonte oventje verleden, komt je kallen. Ja, en dat treedt nog steeds op. Dat is eigenlijk onze stadsdichter. Ja, dat is een beetje, ja, die doet nog steeds gedichten. Knipuikjes. Knipuikjes, ja. Dat is de volgende keer. Ja, geweldig. Nou, in ieder geval, dankjewel allemaal voor het kijken en het luisteren. Dat was Kamer, een keer zwijgen. Tot de volgende keer. Fijne avondje. Dank u. Jo, merci.